Maar goed, misschien moet ik ook maar gewoon accepteren dat er nog wel wat hemelsekken in deze wereld zijn. Die gewoon graag ook wat hemel willen hebben. Goed, in de reacties weer dus nog wel wat commentaar op het Fries van praat normaal, shit accent en zulke soort dingen al, ja. Dus dan moet ik maar over naar het Nederlands, zie? Dat is misschien wat beter te verstaan voor die mensen die ook kijken naar deze film. Zo gaat het wat een beetje nu. Oh, moet je even zien hier. Allemaal griesbomen op de dijk hier. Ook niet te geloven. Heb je misschien ook een poetje erbij? Geweldig. Ja, zo. Leuk als just naar de Friese vlogger. Ik ga echt hartstikke in de druk. Ja, daar heb ik nog een camera thuis en hier heb ik nog een statief bij me. In het begin denk je van, oh, valt wat daar. Dit hoor ik wel, maar vervolgens dan is het toch weer te sfeer. Nou, goeie dag. Nou, wie het nou? Heel goed, hè? Ja? Ja. Dat was heel goed, man. Hoe ben je er helemaal nog om, nou? Je bent net een boel netjes, maatje. Ja, die had er ook bij, hè? Ja, wees. Zo, deze jongen met me nog om. Oh, de onze container. Ja, wees. Ja, wees je, maar dit hebben we nog aan. Dat werkt toch gewoon niet? Mooi schoonmaken en zo. Even iets reparaties doen, wees wel. Ja, nou, dat is een mooi putje, hè? Ja, een mooi putje. Ja, wat is nou? Hey, basje dan en dan zal ik even voelen waar je moet eten. Vreed snackje daar, denk ik. Nou, een visje nou. Oh, visje. Oh. Ja. Ja, wees. Nou, Ja. lekker. Dus. Maar ik zal de hond even naar spelen. Ja, joh, Hagelijk, ik zal geen verder. Geweldig. Slagen we daar een beetje? Ja, Ja? Of steer ook in Fries? niet echt veel, nee, maar af en toe wel een beetje. Ja, dat Joost, jij komt hier rekening bij. Antwerpen, Antwerpen? ja. Wat brengt u hier dan in Leeuwarden? Kabeltjes liggen. Dus, goeie. Slagen het wat? Ja jongen, komt wel goed. Ja, komt wel goed. We hebben hier ook met wonen. Nog een prullenbak aan plaats, hè? Oh, een prullenbak. Ja, Oh, ja, ja, in die prullenbak zit je gewoon, maar die moet nog plaats worden. Ja, weet je ook. Kunnen we meer bierflessen nemen? Maar er meer bierflessen in? Kunnen we meer bierflessen nemen? Ja. Ja, dan kunnen we wat meer bierflessen nemen. Oh, nog meer? Ja, dit is mijn grutter. Dit is mijn grutter. Ja, Ja? dat bedoel ik. Als de koning komt op visite heen, dan... Ja. Ken je Koning? niet? Komt de koning? Ja, die komt deze maand hier. Oh. En dat heeft met die culturele hoofdstad te maken, hè? Oh, die komt bij jou voor zitten. Ja. Nou, Ja, maar dat heeft er niet mee te maken. Het is gewoon die prullenbakken met de vervangen. Maar die staan van die stroombakken en het ligt allemaal op elkaar. Ja, inderdaad. Want ik dacht soms ook wel eens van ik wil alleen wat in een prullenbak hoor, maar niet verdorie in een stroombak. Nee, want daarvoor denk ik dat ik meer vermoeden dat... Oh, ja. Waar is dit van dan? Dat is gewoon een hobby. Hè? Voor een hobby, Friese vlogger ben ik. Op YouTube. Oh, zo. Ja, jong. Ja, dit was. Geweldig. Nou ja, jullie hadden het zo'n jonk al leidzaam wel een beetje door, denk ik, dat dit verder helemaal nergens over gaat. Goeiedag meneer. Wat ben jij aan het doen? Even een sigaretje roken? Even roken. En dan word ik meteen opgenomen. Ja, inderdaad. Ja, wilt u dat wel? Door jou. Ja, door mij ja. En voor wie? Voor mijn kanaal, mijn YouTube kanaal. De Friese vlogger. Ken ik niet, maar ik vind het prima. Ja? Ga maar lekker door. Maar wat bent u in Leeuwarden aan het doen? Wat is uw doel hier in Leeuwarden? Een biertje drinken en ondertussen even een sigaretje roken. Oh, lekker. Lekker, zeg ik altijd maar. Gezellig. Ja, zeker. Heerlijk. Ja. Ja. Nou, succes hè? Veel plezier. Fijn weekend. Ja, dank u wel. U ook hè? Ja, dat wil ik haast vergeten te zeggen, maar jongen in Terwispel in café Spoltenbregen bij kastelein Jolke Nijenhoes nemen we jongen onze clip op van het verske Lekker. Oh ja, lekker. Heerlijk. Dus ik zou zeggen, kom jongen even deel in café Spoltenbregen in Terwispel en dan nemen we die misschien ook wel even op in onze geweldige clip. Terwispel, daar moest wezen in café Spoltenbregen. Maar jonken ohne het bier. En dan deed mijn plezier. Geweldig. Want je wordt dus de nieuwe bioscoop bouwt, hè? Dus waar hier. Sorry? Staat de kraan erop, kraan. Ja, de kraan zit erop toch? Heel fan van kraan? Oh, jawel. Ik ben fan van kraan. Nou, nee. Nee, Nee, Johan? nee. Wat? Auto's, Auto's. klassieke auto's. En wat is jouw favoriete auto dan? Kevers. Kevers? Dat mooie auto's, kevers zijn mooie auto's. Sorry? Kevers zijn mooi in de oude kevers. Oh, kevers. Klassiekers. Het boort diep, hè? Hé? Het boort heel diep, hè? Ja. Dat is dat, hè?
Maar Joost, hier even te zien, hier bij de kraan. Ja, even loeren. Ja, Geweldig. Vond je nou een leuk filmpje? Doe dan een duim omhoog, was meer zien, abonneer dan op de Frieske Vlogger. Geweldig.